lieve watertekens, welkom bij jullie bonusreading. Ik ga zo meteen beginnen bij de vissen. En ik zal timestamps in de beschrijving zetten van deze video, zodat je even kunt doorlinken naar jouw eigen sterrenbeeld. Kijk even of het met je resoneert. Het kan zijn dat het niet volledig resoneert of helemaal niet. Deels. Dan kun je eventjes bij je maanteken of ascendant kijken. Ik zal een linkje in de beschrijving zetten hoe je deze kunt berekenen, mocht je dat nog niet weten. We beginnen nu bij de vissen. Dus even kijken waar jullie bonusreading over mag gaan. Oké, en wat mogen we weten? Oh, er zijn er altijd alle twee. Nee. Oké, voor de vissen. De vijfde chakra, je keelchakra. Aasengel Gabriël. En Dorsal Value. Oh, die hadden we net ook al een keer. Dus we gaan eens even kijken waar deze voor jullie voor staat. Er zijn dingen wat waarschijnlijk niet goed uitgesproken wordt. En dat heeft te maken met een bepaalde waarde. Voor sommigen geldt het dus dat het met geld te maken heeft. Maar voor anderen is het ook weer een bepaalde stabiliteit. Werkgerelateerde stukken. Dus we gaan heel even kijken wat ik op tafel mag krijgen. Voor jullie lieve vissen. We hebben de vijf van pentakels op kop. Dus je bent inzichten gaan krijgen in de situatie waarin je bent blijven hangen. Je bent in gaan zien dat je heel veel strijd hebt geleverd in deze situatie. En daar eigenlijk meer gebukt onder doorheen kwam. Je hebt veel meegemaakt, echt de strijd moeten leveren. Dat verdriet heb je losgelaten. Je bent in gaan zien dat je niet meer in deze fase zo hoeft te blijven zitten. Je hebt inzichten gekregen, het lichtje is gaan schijnen. Je staat nu meer in verbinding. Dus even kijken wat er nog meer op tafel mag komen. Je hebt je balans daarin gevonden. En daardoor de lovers. Ik ga zo even de verdieping in. Voor sommigen geldt dat het te maken heeft met echt een liefdes. Uitspraak, maar voor de meeste geldt het zo dat het te maken heeft met zelfliefde. Eens even kijken. Wat mag ik nog meer weten? Komt hij op kop? Ja. Er zit op het moment dus niet echt een vooruitgang in. Ik ga even met de andere de verdieping in. Heel even de verduidelijking in. Waarom ligt de geliefde hier? Waar heeft hij mee te maken? We hebben de vijf van staven en de tien van munten. Er is een bepaalde strijd met. Ik hoor dat het iets in een karmische relatie. Er is een strijd, maar dat wel een bepaalde stabiliteit is op financieel vlak. Waardoor het dus lastig is om dingen uit te spreken om voor jezelf te kiezen. Maar je bent inzicht te gaan krijgen dat je eigenlijk te veel gebukt gaat onder deze situatie. Mag ik weten over de zes van staaf op kop? Ja, dat er toch echt een einde gaat komen aan een verbintenis die er voor sommigen is. Oké. Wat mag ik weten voor de mensen waar het voor zelfliefde geldt? Ja, je bent inzicht te gaan krijgen dat je het oude achter je kunt laten. Dat er een nieuwe handreiking gedaan wordt. Dat je die overvloed weer in jezelf kunt voelen. Op emotioneel vlak weer in balans aan het komen bent. En dat er vanuit daar dan weer een nieuwe cup aangeboden kan gaan worden. Wat mag ik weten over
de 6 van staven voor degenen die single zijn. En dan zul je toch merken dat je bent nu dus nog single. Dat je eigenlijk wel al een stabiliteit aan het voelen bent. Dat je in balans wel bent. En dat je eigenlijk wil je dus die volledigheid in een relatie gaan voelen. Jij gaat inzichten krijgen welke cup er aangeboden wordt. Die geliefde zal dan ook naar je toe kunnen komen. En dan zul je merken dat je dus er niet meer alleen voor staat. Maar dat je dus kunt gaan groeien in deze situatie. Oké. Dus kijk even welke tijdlijn met jou resoneert. Dit is dus voor als je in een relatie zit. En dit is dus voor als je single bent. Dus voor de mensen die dus in een relatie zitten. Het is waarschijnlijk voor de grotere groep een karmische relatie. Daar ben je dus strijd in aan het ondervinden. Het is het stukje, financiële stukje waardoor jij vast blijft zitten in deze verbintenis. Maar daardoor voel je ook niet meer dat er vooruitgang in deze situatie zit. Dus je merkt dat er op één vlak wel stabiliteit is, maar niet op andere vlakken. Daardoor zal er uiteindelijk ook een keuze worden gemaakt en dingen uit worden gesproken om voor sommige geldt zelfs echt een echtscheiding aan te gaan vragen. En dan zul je gaan merken dat die door to value die er staat eigenlijk te maken heeft dat je de balans gaat vinden in jezelf. En dat jij in gaat zien dat het financiële stukje niet altijd de waarde heeft wat het emotioneel gezien nodig zou zijn. Dat je eigenlijk eerst op emotioneel vlak in balans moet zijn. En dat op vele facetten een relatie staande moet blijven. En niet alleen gebaseerd op het geld. Maar dat waarde in heel veel andere dingen verschuild zit. Wat veel belangrijker is. Hier zal dus iets over uitgesproken gaan worden. Oké. Dan zul je in gaan zien dat je eigenlijk vast zat in deze situatie. Waar jij eigenlijk vast bleef klammen. En de materie, een oud stukje waar je wel uit wilde stappen, maar niet de mogelijkheid zag omdat jij dacht dat je alles al bezat. Omdat jij echt gefocust was op die stabiliteit. Oké, dit is dus voor een specifieke groep. Ja, dan als jij de keuze doorgaat, een knoop door gaat hakken, dan ga je inzichten krijgen welke flow je eigenlijk moet gaan doorlopen. En dan merk je ook dat je er 's nachts niet meer wakker van ligt en dat je deze situatie kunt afsluiten. Dan zul je dingen uit kunnen gaan spreken, dan ga je merken dat je niet meer vast zit in die situatie en dat je vooruit kunt gaan. We mogen als afsluitende kaart weten voor de lieve vissen. Oké. Deze gelijk. Oké. Nou, langzaam maar zeker zal het dus toch naar je toe kunnen gaan komen. Het zal wel een lange weg zijn. Ook die stabiliteit zul je weer gaan ervaren, maar dan ook op andere facetten. Dit zal wel langzaam gaan. Het heeft tijd nodig om deze proces te doorlopen. Maar weet dat je de kracht in je hebt zitten. Zodra jij de knoop doorhakt om het juiste pad te gaan volgen, dan zul je merken dat die strijd gaat liggen. En dat jij die heelheid in jezelf als eerste weer gaat voelen. En dat je ook dingen uit durft te spreken waar jij eigenlijk in vast zit. Nou, lieve vissen, dit was jouw bonusreading. Dan ga ik nu verder met de schorpioen. Tot zo! Hallo lieve schorpioen, wij gaan even kijken waar jouw bonusreading over mag gaan. Kijk even of het met je resoneert. Mocht het niet zo zijn, kijk even bij je maanteken of ascendant. Dan gaan we even kijken wat jouw boodschap is voor deze bonusreading. Hostilities hebben we. En de seed. Oké. Okay. Oh. Even kijken wat we daarover mogen weten met het tarot.
Nou, lieve schorpioen. Even kijken wat we nog meer op tafel mogen krijgen. Oké. Je wil eigenlijk naar rustige vaarwater en het heeft te maken dat je in verbinding met iemand zat die jou bedrogen heeft. Daardoor ben jij eigenlijk vooruit aan het gaan om keuzes te maken om naar rustige vaarwater te gaan. Er zullen knopen doorgehakt moeten worden in deze situatie welk pad je wil gaan bewandelen. Omdat je toch die persoon gaat vergeven. Of dat je toch doorgaat in deze situatie. Vanuit stilstand zul je je helderheid over gaan krijgen. Je zult intuïtief goed gaan voelen wat jij prettig vindt. Of dat je die persoon kunt vergeven, ja of nee. Maar je bent er nog een beetje vijandig in. Je weet nog niet goed welke stappen je moet doorlopen hierin. En je voelt die stabiliteit niet meer. Op emotioneel vlak lig je even helemaal op je gat. Je voelt je in de kou staan omdat er iets verbroken is. Waar je eigenlijk wel dacht dat het voor een lange tijd zou zijn. Je hebt hier een strijd over. Je weet gewoon echt niet welke keuze je moet maken. Je ligt er ook wakker van. Je weet gewoon niet meer vanuit jouw intuïtie te handelen. En je merkt gewoon dat jij te veel in je hoofd zit. Eigenlijk wil je in je kracht staan om toch weer een nieuw begin te gaan maken. Ik ga even kijken of dat het een nieuw begin alleen is of een nieuw begin met die persoon. Waar heeft dat nieuwe begin mee te maken? Ja, je bent een bepaalde illusie voor aan het houden. Jij denkt dat het wel mogelijk is, maar intuïtief weet je eigenlijk dat jij in je eigen kracht moet gaan staan en je op je eigen intuïtie moet gaan vertrouwen. Daarvoor moet je wel echt even afstand nemen van deze hele situatie en het om wel goed gaan bekijken, dingen af gaan wegen. Vooral vanuit je emotie en jouw intuïtie gaan handelen. Niet te veel in je denken gaan zitten. Je vindt het lastig om hier stabiel in te blijven. Jij valt terug in oude patronen. Je moet er eigenlijk aan werken, maar je weet niet hoe je dit moet gaan doen. Of dat je het überhaupt wel wil om aan deze situatie te werken. Of dat je eruit wil gaan stappen. Of dat je weer de keuze maakt om toch nader weer tot elkaar te kunnen gaan komen. Of dat jij er samen weer voor wil gaan werken. Omdat jij het idee hebt dat dit wel jouw liefdespersoon is om daar voor te willen gaan vechten. Intuïtief zul jij gaan merken dat het lastig is om deze persoon te vergeven. Omdat er toch bedrog is geweest. Dus ik ga heel even verder kijken. Het oordeel zal erover gaan spreken. Oké. Mag ik nog verder weten? Voor de schorpioen. Ja. Torenmoment. Er zal toch echt wel een pijnlijke einde gaan komen aan iets. Aan iets wat in eerste instantie zo stabiel leek te zijn. En daar gaat toch echt wel een abrupt einde aan gaan komen. Dit gaat echt met heel veel pijn gemoeid. Je zult die strijd ook echt nog heel lang blijven voelen. Je zit echt de afweging te maken. Of dat je er wel aan moet gaan werken of niet. Of dat je de doorstart wil maken. Of dat je toch voor jezelf gaat kiezen. Het is een lastig stukje voor jou. Sommigen geldt het dat dit echt een tweelingzielstukje is. Waar weer heel veel zware lessen in geleerd gaan worden.
Probeer zo dicht mogelijk bij jezelf te blijven. En wat mag ik nog weten over deze legging voor de schorpioen? Moet die op kop? Nee, de 10 was zwaarder. Ja, daar gaat toch echt wel een eind komen aan deze situatie. En deze, je mag echt inzichten gaan krijgen vanuit een stilstandpositie, maar daar ben je nog niet aan toe. Omdat je dus niet vanuit je intuïtie handelt, je staat niet in je kracht, je zit te veel in je hoofd. Jij krijgt daardoor eigenlijk te veel strijd weer. En daardoor kom je ook niet tot je gevoel, welke richting je uit moet gaan. Dus ja, het universum gaat hier een beetje mee helpen. Je blijft eigenlijk een beetje vastklammen aan een situatie die eigenlijk geen vooruitgang meer kan creëren. Nou, pittig hoor. Oké. Okay. Dan mag ik nog meer weten. Ja, je mag echt emotioneel zelf weer een balans gaan komen. Eerst voor jezelf gaan kiezen. De knoop ook doorhakken. Dat je eerst een lichtje weer naar jezelf mag gaan schijnen. Weer in je eigen kracht komt te staan. En deze liefdes dus eventjes afstand van te nemen. Om verdere blokkades in jou te kunnen gaan voorkomen. Om aan deze situatie te gaan werken. Dat heb je eerst eventjes de tijd voor jezelf voor nodig. En vanuit daar kan er misschien een ander pad weer gevolgd gaan worden. Maar voor nu is het dus belangrijk dat je gaat kijken of deze situatie waar je in zit, of dat dit wel reëel is, of dat je die pijn nog verder wilt doorzetten, of dat je daadwerkelijk eerst voor jezelf gaat kiezen. Ja, het is wel een droom om met deze persoon samen te blijven, maar die droom is eigenlijk aan dichtelijk gevallen doordat er dus bedrog is geweest. Pittig. Nou, lieve schorpioen, dit was jullie bonusreading. Ik ga hierna verder met de kreeft, dus dankjewel voor het kijken mocht je het bij deze reading laten. Anders kun je even kijken bij je maanteken of ascendant. En dan ga ik snel weer verder. Tot zo. Lieve kreef, welkom bij jullie bonusreading. We gaan even kijken waar jullie bonusreading over mag gaan. Welke boodschappen ik op tafel mag krijgen. En welke kaartjes mogen we op tafel krijgen voor de lieve kreef? Nou, die hadden we net ook al. De seeds. En financial constraints. Maar die ligt op kop. Dus dan gaat er ergens uitgekomen worden. Als je in gaat zien dat er ergens toch niet helemaal lekker is geweest. Ik ga eens even kijken waar dit mee te maken heeft. Waarom ligt de deceitkaart hier? Mogen we weten voor de kreeft? Waarom ligt deze kaart hier? Het zijn bepaalde keuzes die gemaakt moeten worden. Je hebt bepaalde inzichten losgelaten, waardoor je duidelijker zicht hebt gekregen op een situatie. Waardoor je bent gaan merken dat je weer dingen naar je toe kan gaan halen. Iets stabiels op emotioneel vlak ook weer meer in balans gaat komen. Iets stabiels weer kunt creëren. Dus voor de meeste geldt het dus op financieel vlak.
Dat je dus iets achter aan het laten bent, waardoor jij dus meer stabiliteit weer tot stand kunt gaan komen of krijgen, ook op emotioneel vlak. Ik wil heel even eerst nog iets over die deceit weten, want dat komt nog niet helemaal naar voren. Dit heeft echt met het stukje financiële stukje, emotionele stukje te maken, stabiliteit. We hebben bepaalde inzichten gekregen, omdat je vast zat in een oude situatie. Nu is er een nieuwe handreiking gekomen. Okay. Het heeft met een geliefde te maken. Iets wat dus niet helemaal zuiver was. Hier heb je dus inzichten over gekregen. Dat jij dacht vast te zitten in die situatie waar jij dus met die geliefde in zat. De stroming zat er niet goed in. Jij was niet goed geaard en je hield eigenlijk vast aan een situatie waarin geen vooruitgang meer in zat. Daar ben je inzichten over gaan krijgen en dan ben je ook gaan inzien dat je dus een nieuwe stap kunt gaan maken zelf. Je hebt die inzicht gekregen welke beker je moest pakken. Je bent niet meer in die angst blijven hangen, maar je bent weer iets stabiels voor jezelf op aan het bouwen. Okay. Even kijken, hier had ik ze liggen. Okay, wat mag ik nog meer weten voor de kreeft? Oh, zo. Moet ik die pakken allemaal? Dat zijn wel heel veel. Huh? Mochten ze dadelijk toch weer moeten komen, of in zicht moeten komen, dan liggen ze er zelf al weer uit. Kaarten zijn in ieder geval onrustig. Je hebt inmiddels inzichten gekregen over die situatie. Je weet welke stappen je moet doorlopen. Je bent niet meer in die stilstand. Je bent nu vooruit aan het gaan. Wat mag ik nog meer weten onder de maan? Moet hij of kof? Ja. Er zit op dit moment niet echt een vooruitgang erin. Waarom zit er geen vooruitgang in? Omdat je nog eerst dingen mag gaan leren. Waar mag je dingen van gaan leren? Om eerst in je kracht te leren staan, om dan weer een stabiliteit voor jezelf te gaan voelen. Dan zal je ook merken dat dat emotionele stuk meer in balans kan gaan komen. Dat je toch wel een hoop pijn en verdriet hebt gehad door deze situatie. Voor sommigen dus echt met de geliefde. Wat recentelijk is geweest. Voor sommigen is dat al langer, maar hebben dat stukje heling nog niet verricht. Omdat je eigenlijk nog niet inzag welke beker er aangeboden ging worden. Omdat je in het oude bleef hangen en eigenlijk niet vooruit wilde gaan. Dat is ook wat ik hier zag. Dat je dus vast bleef zitten in een relatie of in een vast patroon. Waardoor je dus ook niet die vooruitgang kon gaan voelen. Dus eigenlijk was je je eigen ook een beetje voor aan het liegen. En doordat je dus in bent gaan zien welke beker je aan moest gaan reiken. Hoe je dus vooruitgang kon creëren. En dus uit angst te kunnen stappen, in je kracht gaan staan, kun je ook merken dat je vanuit jouw intuïtie bent gaan handelen. Ben je meer tot je eigen kern aan het komen om hierin te kunnen gaan groeien. Wat mag ik nog meer weten? Ja, doordat je dus nou aan het groeien bent op intuïtief niveau, kun je ook merken dat je weer gepassioneerd wordt over de kleine dingen om je heen. Omdat je knopen door hebt durven hakken. Maar niet meer te veel in je vaste patroon blijft zitten. Je bent meer vanuit je intuïtie gaan handelen. Meer weten. Ja, doordat je dus echter aan het werk bent gegaan, omdat je dus daarin wilde groeien, intuïtief groeien, aan jezelf werken,
Omdat je je verdriet achter je laat en je in gaat zien welke beker er aangeboden wordt, welke stukje je moet helen. Dat je achterom kunt kijken, of voor in dit geval, je kijkt achterom naar de oude situatie, heb je heel lang vastgehouden, maar je bent op dit moment dus naar voren gericht. Daardoor kan die stroming weer komen, kun je weer gaan voelen dat jij inzichten binnen gaat krijgen. Het is nodig dat je af en toe wel je rust neemt, omdat dit heel veel energie kost om hier aan te werken, om die vooruitgang te krijgen. Dus probeer dat eerst te doen, alvorens je dus daadwerkelijk weer stappen vooruit gaat maken. Het is nu even tijd om die rustfase in te gaan, die heling te verrichten. Het is natuurlijk nu ook extra emotioneel met de nieuwe maan in het teken kreeft en de zonteken in kreeft. Dus dubbel op. Dus het kan zijn dat je toch echt wel even de nodige rust moet nemen. Blijf goed geaard. Het is ook belangrijk om genoeg water te drinken. Om ook echt afvalstoffen uit je lichaam af te kunnen voeren. En lieve kreeft, dit is jouw... ik pak hier nog één kaartje van mogelijk. Ik was er eigenlijk al klaar mee. Maar we mogen nog een kaartje. Hier inmiddels een beetje donker te worden. Ik hoop dat jullie het nog goed kunnen zien op het schermpje. Oké, wat mag ik weten van jullie? Oké, voor sommigen geldt het dat deze keuzes die jij moeilijk vindt om te maken, je blijft vastzitten in een situatie wat ongezond is. Het heeft te maken met een bepaalde opvoeding die je vroeger hebt gehad. Het voelt daar eigenlijk dat het te maken heeft met dat je eigenlijk geleerd hebt als je ergens voor gaat, dan blijf je ervoor vechten, ongeacht dat als het slechter gaat, je blijft ervoor knokken. En dat het eigenlijk uit een boze is om voor jezelf te kiezen, om vanuit je intuïtie te handelen. En het is echt een vast patroon. Wat eigenlijk altijd tot stand is gebleven. Maar doordat jij het lichtje dus op de juiste stukken gaat schijnen, zul je in gaan zien dat je hierin je eigen stappen mag gaan maken, eigen keuzes mag gaan maken. En dus niet iets wat je bijgebracht is vanuit jouw jeugd, dat ook voor jou geldt en dat voor jou ook passend is. Ga je eigen weg erin volgen en ik hoop dat je dan je mooie flow vooruit weer kunt gaan voelen. Dus lieve kreeft, dit was jouw bonus reading. Ik ga dadelijk in een andere video verder met de vuurtekens. En dan zien jullie me dadelijk weer daar. Tot zo!